We rennen je nou het bos in. Zie je een beam op. Brengen we daar naar achteren toe en daar groeperen we ze binnen. Zodat de boswachter het hele spul met de trekker daar in één keer bij helpen. De bek. En hoe ben je er zo bij gekomen om dit te doen? Hier is 8 jaar geleden hebben we Zwartwalder Fuchs Merrie. Dit is ook een Zwartwalder Fuchs van Ruun. Hebben we gekocht. En mijn interesse naar de hinders wil ik dus, ze binnen van oorsprong fokt voor het biemslepen. Oh. Vroeger trouwden de monniken in het Zwarte Woud. Nou, vanuit daar wij eerst wat op te zien op Facebook en wat filmpjes op het internet. Ja. En dat ligt maardeloos interessant ligt dat. Ja, hè? Dus zouden we vanuit thuis ben we begonnen. En dit werk, dat had je toen helemaal gegrepen eigenlijk? Oh, uiteindelijk wel, ja. Ja, hè? Ja. En het hinder is je dus een fokt. Ja. Vind je het ook leuk eigenlijk? Ja, ik vind het heel mooi. Ja? Ja. Hoe merk je dat? Trots in werklust. En eigenlijk geen moeite doen om vooruit te krijgen. Dat er loeken vol. Ja. Het is net altijd te zeggen dat ik altijd goed doe, maar Nee? nee. Je doet er wel eens wat bolstjurig? Ja, ik ben nog jong hinder, dus logisch. Ik ben altijd wel wat balstuurder geweest, hè? Ja? Als je jong bent. Ben je vroeger ook een beetje bolstjurig? Dat weet ik niet, was niet mijn vrije. Daar zei ik zelf niks over. Dus nee, Dat weten wij wel genoeg. dat dacht ik al. Ja. Hop! Hey, kijk. Oh ja, nee, dat ben je niet schuld. Wieso krijg je niet de piesje? Wieso krijg je niet de piesje? Dus dat vind je het mooi, dat je een beetje lezen, scrollen kan eigenlijk maar zo'n hinder. Ja, dat is het mooiste wat er is. Ja, hè? Ja. Dus wat dat betreft, het is wel een hinder wat eigenlijk ook wel bij zo'n gezin en huishouding past. Ja? Ja, heel goed. Waarom? Omdat hij wat... Naar iedereen heel lief naar iedereen thuis is. Je bent als huishouding wordt iepen en... Ja, dat mag wel, hè. Maar zo'n schoonzoon erbij, dan mag wel heel lief worden. Ja? Is wat een apart niet? Nee, dat wil ik net zeggen. Okay. Nee, maar ik ga me leren oppassen om mijn schoonheid. Dat komt altijd goed. Ja, Oh, dus, ja. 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 Is dat nog een heel integratieproces? Of, Ik ben al 10 jaar bezig en het is nog net helemaal klaar. Dus ik denk dat er nog 10 jaar bij komt. Net maar. Kom. Kom. Wacht je? Ja, kom maar. eigenlijk is een beetje je droom is hier eigenlijk om hier wat je werk van te maken. Nou, dat zou het mooiste zijn, dat het een beetje professioneel inzetwerk in. Ja. En ik denk dat we nou eigenlijk met de transitie die we nu mee bezig zijn, dat dat eigenlijk wel heen gaat. Ja, precies. Milieubewuster, weinig dat geen CO2 uitstoot. Ja, dat is het ook een hot item. Dus dit is een beetje de toekomst misschien wel. Nou, dat zou heel mooi worden. Dat zou heel mooi worden.